Volgens de paus mag er een Paken-Beppendij komen. Wat vinden jullie ervan? Gewoon de paus? Ja. De paus met de eerste hand misschien naar de paken wil ik zeggen. Ja, dan lig ik me beter daar. En wat vinden jullie ervan? Ja, maar ja, dat ben dingen, daar wil ik niks van vinden, want dat is er niet. Hoe stiert de man door de plassen? Ja, dat is wel leuk, want de Paken-Beppers zijn wel heel veel alleenigers daar. Dus dat is wel leuk dat ze nou ook wat meer aandacht krijgen. En wat zoest u op zo'n dijtban? Een bosje bloemen bij Paken-Beppers brengen, cadeautjes, chocola. Dus jullie vinden dat de Paken-Beppers zeker ook een aandacht krijgen? Ja, jawel. Een Paken-Beppers bij, ja, dat zou wel leuk zijn. Maar ik haal hier hele grote Paken-Beppers scissors. Maar ik heb wel een oerbeppers scissor. En hoe zou zo'n dijt eruit moeten zien volgens jou? Ja, hoe maar het eruit zal zien. Nou, gewoon lekker even bij beppen. Ik ben dus correct in. Het zit toch een boswei, nee, Beesterswerverhoezen. En nou, ik kan hem maar één keer de west, in juni. En het jonkje weer in december jeetje en dan komen we ook net heen. Ja, dat vind ik zo jammer. Want zou je zijn één keer niet hier die Paken-Beppen in het centje willen zetten? Dat ik van hun haar. En wat zou je op zo'n dijtban? Nou, je daar, maar dat mij nou net. Weet ik net. Ja, het is wel handig. Ja, het is wel leuk voor de Paken-Beppers. En dat die dijden zo komen, wat hiest u dan van hun dingen? Nou, wat leuks organiseren, denk ik. Een Paken-Beppendij? Ja. Ja, nou ja, dat lijkt me prima. Ze is lekker Memmendij en Heitendij, dus misschien kan er gewoon een Paken-Beppendij bij. En hoe zou zo'n dij volgens die eruit moeten zien? Nou, ik denk net veel bijzonder dan een Heid of Memmendij. Misschien als een bij die Paken-Beppen op visite gist. Misschien een bosje bloemen meeneemt of chocolaatje. Maar en dat is een wat de aandacht aan ons besteedt. Volgens de paus? Ja. Nou, het lijkt me een goed idee. En waarom? Omdat opa's en oma's gewoon heel belangrijk zijn voor kinderen. En ja, dat is een hele fijne plek om te zijn. Dus van mij mag er een speciale dag komen. En wanneer is voor jou de perfecte dijwijs dat dit moet plaatsvinden? Ik zou het in de zomer doen. Want dan kunnen kinderen ook buiten zijn, maar opa's en oma's en ouders ook. Nou, ik denk dat het op elke willekeurige dij van het hier wel kan. Ik denk dat sowieso wat meer tijd voor Paken-Beppen dat het altijd wel goed is.